Zo, kijk. Wie zie je daar? Wie dat? Zie dat? Wie zie dat? Ja, maar nee. Ik ben er zelf niet. Maar heb je ze deze uit meegenomen? Normaal is dat vroeg of ze twee zou zijn. Nee, dat is allemaal nee. Wie is dat? Zelf weet ik niet. Wie zie je daar al? Wie is dat? Wie zit daar op die bank? Zie je dat? Wie zit daar op die bank? Zie je dat meisje? Zie je dat meisje? Is Tiffany? Ik ken hem wel, ze heet Tiffany. Hey Tiffany. Die kleine Tiffany, hè?